Wormslag. Oké, wormslag. Ons wel op een tuinbal. De kleren is mooi, ja. En dan staat het vast. Ja. Dat is de wormslag. Ja. Dacht je dat jullie zo gewoon uitgekomen met je werk? Ja, ik maak het niet. Probeer het met ik plezier. Ja, ze kwam maar zo. Is je niet bang nu? Ja. Oh, what a catch. Als je nou in de taal is, staat ze nog terug. Yes, yes. En gaat dingen is het. Oké. Maar die wetenschap is niet heel zwart. Oké. Die wijfjes is altijd een Oké, Jelle. Cheers, jullie. Bye, dankie. We zien je dit. Bye.